Onszelf in de kijker spelen in Den Haag heeft Zeeland inmiddels aardig in de vingers. Dit keer met de toekomstvisie onder de arm. Het was een gelegenheid waarop commissaris van de Koning Hugo de Jonge het ambitieuze toekomstplan Zeeland 2050 aanbood aan demissionair minister Sophie Hermans van Klimaat en Groene Groei. En verder vandaag. Zeeuwse jagers willen meer jagen. En we hebben een hittegolf te pakken. Goedenavond. Terwijl er deze week in Zeeland gemor klinkt van politici die het gevoel krijgen te weinig te zeggen te hebben gehad over het toekomstplan Zeeland 2050, was er van die verdeeldheid vandaag in Den Haag weinig te merken. Eensgezind stond Zeeland in het Haagse nieuwspoort. Collega Ariane Lafort. Een paar keer per jaar probeert Zeeland zich hier in Den Haag politiek in de picture te zetten door het organiseren van zogenoemde Zeeuwse dagen. En vandaag was weer zo'n dag. Een Zeeuwse zomerontmoeting compleet met mosselmaaltijd. Maar goed, het ging natuurlijk niet om de mosselen. Het was een politieke ontmoeting. Het was een gelegenheid waarop commissaris van de Koning Hugo de Jonge het ambitieuze toekomstplan Zeeland 2050 aanbood aan demissionair minister Sophie Hermans van Klimaat en Groene Groei. Aan welke concrete projecten denkt u? Dan gaat het bijvoorbeeld over onze bereikbaarheid, over infrastructuur. Dan gaat het bijvoorbeeld over ons onderwijs, onze investeringen in het onderwijs. Dan gaat het bijvoorbeeld over zorg. Hoe zorgen we dat in Zeeland we ook echt die zorg van de toekomst al aan het vormgeven zijn. Dan gaat het bijvoorbeeld over woningbouw. Hoe zorgen we dat we voor die nieuwe Zeeuwen ook daadwerkelijk de woningen klaar hebben staan. Want dat is eigenlijk de kern van het verhaal. We hebben gewoon meer Zeeuwen nodig. Meer Zeeuwen om die spiraal aan verschraling van voorzieningen die je nu soms ziet, om die te doorbreken. En meer Zeeuwen om al die kansen te verzilveren. Ja, en daarvoor zullen we heel veel dingen moeten doen. En daar trekken we graag schouder aan schouder met het Rijk op. Het toekomstplan Zeeland 2050 komt er onder meer op neer dat Zeeland dé groene energiecentrale van Nederland wil worden. Daarvoor moet een hoop nieuwe arbeidskrachten naar de provincie toekomen. Maar Zeeland wil al die nieuwe mensen ook om de voorzieningen om die in Zeeland in stand te houden. Denk bijvoorbeeld op dit moment aan de bioscoop in Terneuzen die nu dicht gaat omdat er te weinig bezoekers zijn. Het is een ambitieus plan, hè, Zeeland 2050. Want in de visie van Hugo de Jonge zouden er misschien wel honderdduizenden Zeeuwen bij moeten komen. Het is een plan, een verhaal met veel ambitie. Maar ik denk ook dat dat goed is. Als je kijkt naar waar we allemaal, voor wat voor opgaven we allemaal staan in Nederland. En ja, dat geldt ook voor elk van de provincies dan ook weer op zichzelf. Dan moet je ook ambitie hebben. Dan moet je met passie en enthousiasme aan de slag gaan voor de toekomst. En natuurlijk ook realistisch zijn over de uitvoering. Maar dat is hoe ik Hugo ook ken toen we hier nog samenwerkten in Den Haag. Aan de ene kant ambitie en altijd het realisme over wat kun je voor elkaar krijgen. Zorgorganisatie Zorgzaam waarschuwt voor oplichters. Ze gaan in Terneuzen de deuren langs en vragen oudere bewoners naar onder meer hun bankgegevens. Volgens de oplichters is dat zogenaamd nodig voor in het geval van een calamiteit. Ze proberen binnen te komen met een vals personeelspasje. Mensen wordt gevraagd de politie te waarschuwen als er zoiets bij je deur gebeurt. Het afgelopen half jaar is er meer ingebroken dan in dezelfde periode een jaar eerder. Het gaat om een stijging van 20%, blijkt uit cijfers van de politie op basis van het aantal aangiften. De stijging is vooral te merken in de omgeving van Capelle, Axel en een deel van Terneuzen. Van de in totaal 189 aangiften kwamen de meeste uit het centrum van Goes. Volgens de Zeeuwse jagers moet er meer wild afgeschoten worden. De toename van het aantal reeën zou volgens hen zorgen voor bijvoorbeeld meer aanrijdingen en dus ook gevaar in het verkeer. Maar nu het kabinet gevallen is, laten eenvoudigere jachtregels op zich wachten. Waar zijn we nu? Momenteel zijn we in Zeeuws-Vlaanderen, West-Zeeuws-Vlaanderen. Dit is mijn jachtgebied. En zoals u kunt zien zijn we hier aan een vrij drukke weg. Er vinden een forse toename van wildaanrijdingen plaats, met name reeën. En het ree is een nieuwkomer hier in West-Vlaanderen, waarbij de laatste 3 jaar de populatie erg is gegroeid. In Zeeland mag niet worden gejaagd op reeën. Tegenstanders van de jacht maakten vorig jaar met succes bezwaar tegen het provinciale afschotbeheerplan. Daardoor dijt de reeënpopulatie ongecontroleerd uit en dat leidt tot ongelukken. Als er een aanrijding plaatsvindt, dan worden wij door de politie gecontacteerd om het dier
af te handelen, valwildafhandeling. Alleen komt het ook wel voor dat het dier nog leeft. En dan moeten wij het dier op de manier die daarvoor bestemd is een vangschot geven om het dier zo snel mogelijk uit zijn lijden te verlossen. Het kabinet Schoof wilde een nationale wildlijst invoeren. Hierop staan zo'n 40 dieren die mogen worden bejaagd, waaronder de ree. Provincies hoeven dan niet om de zoveel jaar een nieuw afschotbeheerplan op te stellen en vergunningen te verlenen. Maar door de val van het kabinet komt de nationale wildlijst er voorlopig niet. Wij van de Jagersvereniging vinden het heel jammer dat het kabinet nu op de pauzeknop gedrukt heeft en dat er een nieuw kabinet moet komen. Dat betekent namelijk dat de herziening van de wetgeving voor jachtbeheer en schadebestrijding, waar we zo naar uitkeken en die we dringend nodig hebben, dat die weer uitgesteld is. En dat betekent bijvoorbeeld dat het aantal aanrijdingen met reeën, wat in Zeeland al heel hoog is, voorlopig waarschijnlijk niet omlaag gaat. Volgens de Jagersvereniging is een nationale wildlijst veel eenvoudiger en bovendien meer in lijn met andere Europese landen. En er speelt nog iets. 55% van de Nederlanders is voor het afschieten van reeën als dat goed is voor de verkeersveiligheid. In Zeeland is het zelfs 72% van de Zeeuwen die voorstander is van bejaging voor de veiligheid van de mens. 26% is neutraal, 2% is tegen. En toch slaagt die 2% er elke keer in om actie te voeren en om via de rechter de vergunningen voor het reewildbeheer onderuit te halen. Het lijkt me diervriendelijker om afschot te plegen dan om die dieren plat te laten rijden, toch? Dat klopt. Heel eerlijk, als 's nachts de pieper gaat en je pakt je geweer en de hond om het dier zo snel mogelijk uit zijn lijden te verlossen, dan hoop je eigenlijk maar dat hij al overleden is. Een paar weken geleden kroop er hier nog een ree over het fietspad aangereden. Ja, dat wil je gewoon niet. De Jagersvereniging hoopt dat de wet en regelgeving rondom de jacht snel kan worden vereenvoudigd, zodra er een nieuwe ministersploeg zit. De gemeente Vlissingen heeft de afgelopen 3 jaar al zo'n €387.000 uitgegeven aan advocaatkosten in de kwestie rondom onder meer de omgekeerde school. Bij de nieuwbouw van de Parelburcht en de tweemaster in Oost-Soelburg traden allerlei complicaties op. Van de ene school werd het geraamte verkeerd omgebouwd en bij de andere school waren twijfels over de veiligheid van de constructie. Dat zorgde voor veel vertraging en ook voor fors hogere kosten tijdens de bouwperiode. Bent u niet bang dat u straks een walvis aan de haak hebt? Nee hoor, dat zal wel meevallen, want die bijt niet in zo'n klein aasje. En als ik hem aan de haak krijg, ik heb vis met 1100ste, dus dat draadje breekt gelijk af. En toch had het zomaar gekund vanmorgen, want een uur lang zwom er een bultrugwalvis voor de Walcherse kust. Op beelden van de strandwacht is de zwiepende staart goed te zien. Ja, het is de laatste tijd is het regelmatig prijs dat wij hier bultrug hebben. In 2023 hadden we er eentje, 2022 hadden we er eentje. Het komt regelmatig voor en ik sta niet meer van te kijken. Dat de bultrug zo vlak langs de kust zwemt betekent niet dat het dier in de problemen is. Het dier vindt het prima om in ondiep water zijn weg te vinden. En waar gaat de walvis nu naartoe? Hij gaat het ruime water in de Noordzee in en richting het noorden, zeg maar richting Rotterdam, richting wie weet Engeland of de Waddenzee. En waar die dan uitkomt, dat zullen we wel zien. Dus met deze komt het helemaal goed? Uiteraard, laat me daar van uitgaan. Sinds gisteren worden de stranden van Vlissingen en Veren weer dagelijks bewaakt door de stichting Strandexploitatie Veren. Maar wat merken de strandbezoekers daar eigenlijk van? En nemen ze zelf ook voorzorgsmaatregelen om het veilig te houden op het strand? Het is deze dagen heel warm, dus zoeken heel veel mensen de verkoeling van de zee op. Maar dat is niet voor iedereen relaxen, want strandwachten moeten alles wel in de gaten houden. De strandwachten zijn nu van 1 juli tot eind augustus aanwezig, elke dag van 10 tot 6. En we blijven daarnaast nog tot 8 uur op mooie dagen. Hoe kunnen mensen dat zien? Dat zie je aan de vlaggen. De geel-rode vlaggen geeft aan dat de strandwacht dienst heeft. Wat verwacht u eigenlijk van een strandwacht? Dat ze oplettend zijn. En dat ze goed in de gaten houden dat er niks met de mensen gebeurt. Dat ze goed toezicht houden, dat ze er zijn voor de veiligheid van iedereen en klaarstaan op het juiste moment. Ja, de strandwachten zijn, mag ik wel zeggen, een stuk professioneler geworden denk ik dan vroeger. Als we kijken naar de opleidingen, we hebben EHBO via het Oranje Kruis geregeld. De lifeguards worden opgeleid. Opleidingen natuurlijk voor het varen met een scooter en dergelijke. Dus er is wel degelijk wat veranderd en ja, dat moet ook, want onze hulpverlening wordt steeds vaker ingeroepen. Want het wordt steeds drukker op de stranden. Bereidt u zich extra voor omdat het zo warm is? Dat smeren we dan nog wel in. En verder goed drinken doen we erbij. En verder kun je heel weinig doen als je maar zorgt dat je, denk ik, ik blijf althans uit de zon uit.
Genoeg spullen meenemen, genoeg drinken meenemen en goed insmeren. Dan letten we extra op de mensen, zeg maar. En dan zien we ook, als ze bijvoorbeeld te lang in de zon liggen of ze worden rood, dan waarschuwen we ze. We hebben onder andere ook een aantal zonnebrandpalen op de stranden staan. Om mensen te wijzen van smeer je in, want met een zonkracht 8 verbrand je heel snel. Denkt u dat de strandbezoek in de loop der jaren veranderd is, zodanig dat een strandwacht het ook niet altijd even makkelijk heeft? Ja, dat denk ik wel. Want vroeger dan letten ouders ook meer zelf op hun kinderen. En nu merk je dat ouders graag op hun telefoon zitten te kijken in plaats van naar de kinderen. We hebben onlangs weer een meisje gehad van 6 die helemaal vanaf Dishoek richting Zoutelanden is gelopen. Ja, dat zijn toch echt wel ja, voor de ouders natuurlijk angstige momenten. En zijn wij altijd weer blij dat we kunnen helpen om die kinderen weer terug te vinden. Ik denk dat het voornamelijk tegenwoordig wel een stukje brutaler is geworden ook. Dat ook niet meewerkt voor in de praktijk. De strandbezoeker en het strandbezoek is in de loop der jaren wel veranderd. We zien dat de strandbezoeker wat mondiger is geworden. Niet altijd alles wordt aangenomen van de strandwacht als er een aanwijzing gegeven wordt. En ook het strandbezoek is anders geworden. We zien dat mensen later naar het strand komen en ook langer blijven zitten. Door de klimaatontwikkeling is het buitenseizoen ook best wel vaak warm. Maar dan is lang niet altijd de strandwacht aanwezig. De grootste wens is om meer mensen in te kunnen zetten in het voor- en naseizoen. Wij zijn er dan wel in de weekenden, maar ook door de week zeg maar, zie je dat het strandbezoek dan toch ook toeneemt. Dus meer mensen, meer toezicht, ja, dat is wel een grote wens van de SSV. Het is warm. Het is echt heel warm, ja. Het is niet normaal, vind ik. Nee, het is echt niet normaal. Het is niet normaal. We zitten hier in het warmste dorp van Nederland. Nou, het doet echt zijn naam al eer aan op dit moment. Rond 12 uur kwam de temperatuur in Westdorpen voor de derde dag op rij boven de 30 graden. En dat betekent dan officieel... Een hittegolf. Nee. Jawel. Voor mij niet. Ik eerlijk, kan er heel goed tegen, dus voor mij is het niet zo thema. Maar deze meneer daarentegen wil de kosten wat kost laten zien. Hoe warm het wel niet was vandaag. Oh. Het is helemaal niet zo warm. Nee, het valt best wel mee eigenlijk. We overdrijven altijd graag. Hè? Aan die hitte kwam abrupt een einde toen vanuit het westen enkele stevige regen- en onweersbuien overtrokken. In de loop van de avond wordt het dan weer droog. Vannacht zijn er dan opklaringen en koelt het af naar 16 graden. Morgen wordt het een stuk koeler dan vandaag, 20 tot 24 graden. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Het laatste Zeeuwse nieuws vind je natuurlijk altijd online in onze app en natuurlijk ook op omroepzeeland.nl. Ik wens u nog een heel mooie avond.